banken en de aandelenbeurs blijven morgen uit voorzorg dicht. Om te voorkomen dat de Grieken weer massaal geld opnemen en de banken daar omvallen. Op vakantie naar Griekenland kan, maar neem dus wel veel cash mee. En het was zo spotgoedkoop. Ik denk, nou ja. Ja, het slechtste was het een week langer. Nou ja, ik kan me ook wel ergere dingen voorstellen. En wielerfans proberen het parcours uit in Utrecht. Een dag nadat de onderhandelingen met de Grieken klapten, volgen nu de eerste financiële consequenties. De Europese Centrale Bank blijft steunen, maar leent Bangladesh,